Dit is Bono van der Bij van de Singel. Thij de Vries, de schilder. Dit is Beate de Wiek. Dit is de vrouw van Roel de Vries, Anne en de dochter Trinke. Die maar binnendoor, het wordt bezongen. Dit is Aaltje Jonker. Dit is bij Homme Draai, dit is de dochter van Johannes Brouwer, Janke. Smaakt wel lekker, keuzien. Dit is de Tredder Sloes bij dokter. Dit is de Bosma, Jan Bosma. Daar komt het spul aan. Van wie nou, denk ik. Dit is bij een andere groep, zit achter het buurthuis. Dit is de vrouw van Johannes de Vries. Neemt de hamer. Dit is vrouw Boy. Tamme Hendrikje. Vrouw Saai de Vries. Naar Heugerwij. Dit zijn de voetballers. Even op een foto. Witte blauw zit vooraan. Ik heb een goal maatje, maar dan kom je in goal, dus je keer alweer.